Hi viewers, today we're back with another episode of Ed Break for Happiness, the podcast where we talk about the business world, motivate businesses, lifestyle, and inspire people. Please, we're also on Facebook and WhatsApp. Please like and subscribe. And we're at a new location where we have Rowan, who's a dance instructor, and is also a teacher. So yeah, guys, if you're very interested, this is the episode to watch. So, Rowan, tell the viewers who you are. Mijn naam is Robert van Renen. Ik is 25 jaar oud. Ik woon in Atlantis, Commonwealth. Ik is eigenlijk een student nog, wat wil studeren, maar ik heb ook een post gekregen bij de middelschool, wat mij geleerd heeft om te gaan teachen when ik study. So ik ben ook graad 4 en graad 6 onderwijzer. Ik teach geschiedenis en life skills. En dan is ik ook, behalve schoolwerk, is ik ook people dancer, dance choreographer. En ik speel het nou en dan in kinderbouw. Ik is de oudste van 5 broers en 1 zuster. En ik wil nog met But for us now, deeper, before we go deeper into the conversation, we just want to know, like, how when you were in school, how was it for you? Ja, het was bijna tough voor mij geweest. Om eerlijk te zijn. Op school was, van na school en onder school. Both of them. Okay. Whatever memories you have of them, you can. Oké, toen ik op laarschool was ik eigenlijk bijna gebullied. Omdat ik altijd top geleerd in de klas. Okay. En ik was een nieuwe leraar. Ik is van huis al gekomen, toen had ik weer zin leren. En toen ik nog top leraar had gestaan, en allemaal wat top was, bullen nou toen van mij. Ja, dan gaan we met die pad krijgen. Zo de aangegaan, maar toen ik nog wel school kom, ik wist ik het begonnen. Ik zou het zelf opstaan. Ik kan niet aan elkaar op die leven wat in de laarschool. Dus nog wel school, die was in een nieuwe environment. En daar heb ik het begonnen met zelf van als Rowan. Yeah. But because of the bullying, do you think it's like a fear that you had, or was it because you proceed in education? What was the actual purpose that you really, because you did say you were like on top, and obviously it was jealousy, is that you know what you are saying? Yeah. So, it was academisch. Okay. Focus op academisch, because elke jaar dan kreeg ik eerste plek, tweede plek, eerste plek, tweede plek. En de persoon wat eerste en tweede was, hij tegen daar was. Fout nou automatisch, onderkant. En aan elkaar wanneer ik een warpen krijg, die na, dat is voor mij. Dus ik trast in de maak weer van me, dan trast in tijd, ik heb het weer mogen. Ik kan ze terugpraten met UBS. But did it help you, like, because obviously you had encounter with fighting a lot? Yes. Did it help you to defend yourself in a better way, or? Dat deed, ja. Ik moest nou zelf reflectie doen op mijn laarschool. En wat ik nog aan beter doen op mijn hogere school. En omdat ik bij mezelf was op laarschool, heb ik mezelf gezegd, ik moet pit krijgen. Ik moet op een topic klimmen en mezelf zeggen, Rowan, jij moet nog voor jezelf opstaan. Want als je niet voor jezelf opstaat op hogere school, dan ga je nog steeds sociale leven, wat je op laarschool gaat leven, via oorlog. Dus ik mezelf gezegd, ik hoop dat ik op de topic moet klimmen. But did you think at some point that, because every day you need to go to school and every day you know that this is going to be a problem where the children or your fellow students is going to attack you. So how did you, what motivated you at that moment to go back to school every day? Ik heb nog nou, toen ik begon met school, toen ik nog eerst paycheck hoe school is. Okay. Nee, maar gelukkig was het dan allemaal eigenlijk een sterke academische school. So ik heb een probleem gegeven van ik het school, toen kom ik het eerste, toen we allemaal met aanpakken. So toen ik de eerste voor het taal zien, toen zei ik mezelf, maar ik sabierig, allemaal kregen dezelfde punten, die sterke was nou in. Toen zei ik mezelf, maar oké, hoe kan ik mezelf eens? Toen nou, als het niet meer op politie, maar nou, veel ons voor wie wil ik toch, wil ik zonder dat ik nog iets gefight voor of zoiets. But okay, after school, did you have an opportunity to study? After school? Yeah, when you were matric, or at that time in matric, did you think like what you gonna do after school? Yes, van graad 1 had ik wel onderwijzer. So I was elke jaar mezelf gezegd, ik wil onderwijzer. Toen ik graad 12 toen, ik ga het volgende jaar studeren voor onderwijs. Toen kwam het zo dat ik na school niet aankom voor onderwijs, maar toen kom ik bij CPUT en voor HR. Toen ga ik toen, dat was vanaf 19, toen ga ik toen HR voor 3 maanden, toen begon COVID. Toen nog online study en ik mezelf gezegd, nee man, die online mezelf gezegd van mij. Toen los ik van HR
En toen ik na tijd, toen begon ik eigenlijk assistant leren. Dus dat is But in that time when you lose, did you feel like you were a failure? Was Yes. quitting at like it was just 3 months as the beginning, and then you say, no, this is not for me. I'm not gonna. How did it make you feel? ik het zo mezelf gezegd, ik voelde van nogal als een positive mezelf. Because jij weet, jouw ma ziet ik dat jij veel moet komen leven. En mijn ma, het was de oude man toen dat, mijn ma afgesteld. En ik mezelf aan elkaar zeggen, ik moet mijn ma, ik moet mijn ma. Maar toen ik nog kort, toen zei ik mezelf, ik moet een leren stellen mezelf. En achterna door het online staat, dus dat is toen maar. Ik leer over taken niet. En alles is net te veel voor mij. En toen ik mezelf gezegd, ah man, die zal ik nog in het next jaar schrijf ik me in bij die private institution, sinds, en dat is waar ik begon onderwijs study. When you were done with that and you did study, did you ever were in a work environment where you need to do a job maybe at a factory or in a retail? Yes, and in the beginning, I worked at Take It Out, and that is where I studied HR. That year, my HR studies. I worked at Take It Out for like 9 months, and then I started at a time after that as a teacher assistant. And then every year teacher assistant until I became HGB teacher at the top. So since I started studying, I had experience in retail and teaching. Okay. So what was there a day or experience where you did like then feel everything just went wrong In my working life. in your work environment? Yes, aan die begin het ek was nog nie gemakkelijk met alles wat ek moet doen by die school. Taken moet ek bring, merk, modereren, alles wat is. Een dag het alles net voor mij gevoel, het raakte veel, because ik ken die soort dingen. Ik heb nog meer retail gewerkt, toen kom ik naartoe. En toen volgens mij alles werkte voor mij uit die en ik het al gedaan. Ik het al aan de prijs geraakt, oorlog, omdat ik niet weet wat ik moet doen nie. Maar ik mezelf laat ik presentatie, because ik heb gevraagd, ja. Achterna met mensen mogen en jou, en ik heb begonnen beter raken wat ik doe. So is the prison. The prison is such a big topic to talk about. But what did in the form where you were like in the parish, like was there what okay you said people did help you, but you yourself, what took you out of that of depression that you came like then okay, I need to move, I need to go, I need to do this thing because it's gonna help me improve my life. Yes, en dezelfde tijd wat ik die prijs raakte, was ik met mij af. Ik wou niet eten, ik wou niet opstaan, ik wou niet weer komen. En andere bij de weer kom dat heel erg, maar ik kan niet meer bij hem, dus ik niet doen. Toen ik weer jou van die onderwijzersreis uit de middelsschool, het dan gemotiveerd, ja, dag gemotiveerd. Zo ik ging graag naar de onderwijzer, wat meer raad gegeven. Dat is wat ik ook wat meer raad gegeven, en ik heb hij raad gepakt. Dat was aan het einde van het jaar, toen ik zo meer gemotiveerd en ik heb mezelf gezegd, ga naar boven, een pad. Die jaren na dat ik terug om te spelen aan de mensen. Ik heb mezelf gezegd, ik zal jezelf hebben niet meer anders aan kan. So what was you doing teaching as well? Where did it actually start? Or where was a break-free moment where you said, okay, I also want to be a dance instructor? Terwijl ik met een muziek van de onderwijzer is, was ik met mijn alleen maar te dansen. Okay. Ik heb begonnen dansen toen ik 8 jaar oud was, rechtdeel. Tot een matriek in no. Toen ik in matriek was, heb ik mezelf gezegd, ik wil iets anders doen, maar dan niet dans. Ik wil maar één groep beginnen. En dan heb ik mezelf gezegd, oké, ik ga maar één groep beginnen, ik ga dan muziek krijgen, ik wil dans. Ik krijg je vallen en een paar maanden, dan ga ik instruct. En toen heb ik mezelf gezegd, iemand, het is nog iets dat ik wil doen. En daarna heb ik maar één dansgroep begonnen en na dat heeft mijn dansgroep bestaan. Eerst 4 dansers, 5 dansers en toen waren het 50 dansers. So, How do you manage like that amount of people? Het is tough, maar als je je voet neerzet naar je van. Want ik zie het elke dag. Dat is wat je wacht wordt van je. Dus het is roos, eerst meer voor je begint. Hi viewers, thank you for tuning in to Ed Breakthrough Hyphenation. And guys, please do not forget to like and subscribe and follow, and with your comments we also can improve the show. So yeah guys,
and do not forget, get back to the video. Did you personally win any competitions or any awards that you As het nou voor mij of met dans. about to them? So, ik heb amper nooit solo dans. Ik heb altijd dit met groep dans. Mijn dansgroep was dan ook competities zoals Hip Hop International, waar ons eerste plek gekregen. Western Power, dus tweede plek gekregen, visa competition. En net zo dat ons altijd aan Atlantis en in de Olympica stil alle competities staan. Hierin. Dus altijd gewinnen. First place. So, yeah, I did it. But because you guys win most of the time, they say in Afrikaans, the kop groot geraak. My kop. My kop het nou net was raak. Ja, competitie, waar ons inskryf, pinnikos. Ek en die workbestuur van die dansgroep, ons pinnik, ons stress, ons dit daai van, ons weet allemaal gaan naar land, dus ons had allemaal via die, ons dit daai mindset. Elke keer dan competitie, dan pinnikos waren ons stress, want ons weet ons al redelijk zwaar competitie, because alle was nog een woord naast je, so alle had extra aardig ding om voor ons te doen. So nou pinnikos na ons, ik het woord gewoon verraden. If someone come to you and want to dance, but that person can't it both left feet, how would you help him or what will you do to help that person? help that person get into the groove? Ik het als baie daai oorgekom, maar my nig is so en die is hulle wag graag om my ons om dans. As jy Raul, ek wil baie graag wil moet dans, maar ek kan nie dans. Dan sê ek van nou ons dans soos kom. Wil jy dan dans op die dans, ons leer veel dans. Ons gaan hard toe is om ons verlede te master. Deel ons daar dans, so ons gaan hard toe is. Ons sal sê nie, jy kan nie dans, jy doen alles. Ons gaan nie ook iemand doen. Ons gaan jou motivate. Om ja, dat brengt ze op. Maar ja, dat brengt ze je beter dan maken. What is the hardest in the dancing industry? The competition. The competition, the physical competition, like having a prize. The competition between the dancers. Because ik wil beter wees als die dansgroep. En we gaan ons elkaar meet op een plek. Waar ons altijd met goed gaan dansen. Nou gaan jy begin goed sê vir my en ek gaan jou terug vir my sê en daar fight ons met die mekaar. En baie keer op social media dan post aan de dansgroep en ja, die en dan op die einde dan maak het ook groot. Dus bijvoorbeeld voor my. Ek het die dansgroep gehad, eerst voor die dansgroep en allemaal items in die dansgroep het na die dansgroep gevormd. Nou dan het hy soms hy teen my hulle wou allemaal try om van my te dance in die dansgroep. En dat is waar ons dansgroep inkom bij de competities weet al. So nou was daar 18 ons. Allemaal gaan we ons schrijven op die, dan is het nou moeilijk. Ja. En hij is met die tapse paard. Did you ever like an try or maybe steal people's moves or dance moves and give it to your crew to master? Ik ga niet liggen, maar ik kijk YouTube-video's en af en af wat ik niet een local-crew misschien bijvoorbeeld ons een crew wat dan competitie met ons is. Ik zal nooit alle dansgroeps te doen. Maar ik ga dus nou naar de search en kijk voor something that we can use in our mix, competition and stuff like that. But in a dance group, like do you do b-boying, hip-hop, everything always? Ja, ons zullen variety of football, hip-hop, amapiano, kwaito, contemporary. Ons doen basically kaya van die goed. Ons naubag na lang so met the rail dance in nama dance. What is, because you are teaching, what is the hardest for you as a teacher in your career now? As a teacher. Basically adapting to every class area. Because now, elke jaar weet different kinders en dan moet jy nou heeltemal aan toe af met die kinders. Jy weet nie hoe hulle laat jy was nie. Dan moet jy weer opbegin met die kinders en sit op roos en dan vat het vir hulle 'n lang tyd om reg te kom soos hulle moet wees. Soos hulle skryf byvoorbeeld, so 'n stukkie werk. Skryf hulle miskien 'n 4 weke. So nou raak jy agter met jou werk en dan word jy nie moeilikheid in die HOD of die work of whatever nou vir jou ander project ek daar. Maar ons as die kinders skryf baie sport. Take us your day-to-day as a teacher.
may dapat tutak as a teacher as ik begin akhir, maar ik ben al akhir school is. Dan kan ik may koffie ganit may breakfast ko akhir pa ganit berunas officially. And teaching pa lang akhir up to quarter past 10 past 10 as pauze. Dan pauze is half tot half jaar toe. En het real is tot half jaar toe as die pauze. En dan het lees to de Sunday to wat voor pas toe as en na daai meetings tot hier toe of ek speel van speel hoe moet ek net van ja dan speel en dan gaan jy so dan gaan meer wat ek wil doen is meer in die handslag. How did it, because you say talking about sports as well, how did the love for netball came? Alle jaar toen wil ik al spelen. Maar mijn pa had al niet meer met ik mag in de bal spelen in oude toetjes. Maar toen ik begon te voelen, dan zei ik, maar dit is de moeder van de naam, dit is. Ik ga wel even leggen. Toen ik begon met bal spelen, en toen ik begon te teach, ik automatisch ingeschreven in de bal, en dan zei ik begon te coachen in de bal in oude. So, is it teaching? What is the difficult stuff you guys deal with children? Discipline. Definitief vandaag se kinders het die manieren. As omdat ik dan, as omdat luister is mos something. So ons bakkel dat zijn die kinders doen, want die kinders ken nou wel reg. As jy net aan die kind miskien net so maak, dan gaan die kind dan sê die kind jou raak aan my dan moet sê. So in plaas net om die kind te doen aan die kind die, so daai is dit moeilik maak vir ons om mense. Because ons praat, luister nie. Maar jy kan hulle kan raak nie, maar dan moet jy sê. Die ouers baie gou om so toe as hulle kan geslaan. Maar die kind disciplinêre briewe kry op na skool. Ja. Sien, so daai is die probleem, discipline ja skool. Basically ja skool. Okay, what do you do to motivate your class or your learners? Is dat voor hulle like wat ek doen as om vir hulle sê ja vandag. Jy nie as ik mijn klas zie, dan is mijn vraag gaan wij A, B en C, dat is de klas. Nou, ik ga steeds die bijvoorbeeld. Nou, alles wat je gaat, die klassen, nou, hou ik mijn klas naar aan. Die is ook bij jou naar voren. Daar wordt slecht een vraag mijn klas ja. Ik wil niet, die is mijn klasse van praten. Ik wil die klas, meneer van de ene klas zo, meneer van de andere zo. Want als het wordt, dan heb ik over een meeting en dan heb ik een praat en dan heb ik een ons. Dan heb ik een praat en discipline en ik ga dan over ons praten en dan kom je te komen zitten, kom binnen te komen zitten en kijk wat ik daar gedaan heb. Dat wil ik dan ook niet razen met maat. Maar ik zeg ja, die en ik houd ik mij voor de weer. Wij wil weer zodat ze die volgende als ze komen en dan hier gebed oude is er altijd niet twee gebeden. En de ene dag beter dan nou thankful day en de begin van de dag beter onze vader. Maar ik dat onze vader ja gedacht. Hij is er altijd één begin van de dag met. En dan gaan we dat ja in wat wij wel weer eens komen hier zitten ja ook. Zo gaan we die dag doen. Okay. How do you deal with your work-life balance? Because you have the netball, the teacher instruction, and you still a teacher. So how do you manage all of it and make time for family? Op het ogenblik is mijn werk het belangrijkste. Dus nou, eerst een familie maak ik werk, maar nou, als het nog maar van werk en tijd instruction, dan is het werk belangrijk. So wanneer ik aanspreek zit op het instruction doen dan. En ik die meeting zit, dan ga ik aanspreken. Maar wanneer ik nou niet kan daar, dus in de school heb een meeting, dan ga ik tijdloos en dan ga ik de meeting, is because I have something that is easy. That's how the kids and stuff like that. So, familie tayo, taas tayo, genoeg tayo na. So, ik leer het nog al quite right. It's not becoming overwhelming. Wat begin je overwhelming? So what is your future plans? Mijn future plan is om klaar te studeren en dan wil ik definitief klaar leren met die kleren krijgen en dan wil ik aanzoek doen voor een school om te gaan teachen in China. Als dat niet werkt niet, mijn tweede optie is dan om school te houden aan de provincie dat Noord-Kaap is. Mijn familie is oorspronkelijk van Noord-Kaap en dan ga ik maar terug. Okay. What will your motivational words be for young people? Om niet, hoe kan ik nou zeggen? Mijn motivational niet om niet te is
Muli, as gevolg van je omstandigheden, jezelf onderkrijgen. Jij moet strijden om iets te komen, because baie mensen hebben de resources om iets te komen. Maar jij moet hard werken om zeker te maken, om niet omdat de omstandigheden zo goed is. Dat betekent dat jij moet elkaar onderleggen, niks doen aan de zaak om niks te bekomen in het leven. Bijvoorbeeld voor mij. Daar was zo baie dingen wat ik kon gekregen. Ik kon niet voor mezelf zeggen, de omstandigheden is zo niet, dat we samenleven. Ik heb ja, mezelf gezegd, dat je omstandigheden, ik ga streven daarna om onderwijs te worden en ik heb nog bedacht in het proces om onderwijs te worden. Or God will not put you through something if He thinks you're not strong enough to get through. If He gets you to what you want to get through. Thank you, Rowan, for being with us. So, and yeah, guys, thank you for tuning in. And do not forget, please do like and subscribe. And we'll see you in the next episode.